Canister, Russia's Kira Yevchenko and elevator Kornienko in lane 2. USA in lane 3, Kendall Chase and Georgia Ratcliffe. Then we have Canada in 4, Hilary Janssens and Nicole Hare. Carmela Pappalardo and Ludovica Serafini of Italy in 5. Leah Laberde and Frauke Hake of Germany in lane 6. De A-finale van de onder 23 vrouwen 2 zonder, Noorwegen in baan 1, Rusland 2, de Verenigde Staten in baan 3, Canada in 4, Italië in baan 5 en Duitsland in baan 6. Robert, they're at attention. Cool, calm, quiet. Well, maybe not so cool here in these temperatures, but as Martin Cross was saying earlier, a keen sense of anticipation, and once the light is given, away we go for the A final of the under-23 women's pairs. And I guess the favourites are in the 2 centre lanes, the USA riding on the back of the world champion title last year, and the Canadians who won the other heat on Sunday out of last year's silver medal 4, with Nicole Hare on board just 10 days since she took part in the Rio finals for the women's pairs. And sure enough, in the early stages it is Canada and the USA forging ahead of Russia, Germany, Italy and Norway. Ja, alweer de 5e finale van deze schitterende middag. En de grote vraag is natuurlijk, gaat het de Amerikaanse dames lukken om na hun soevereine overwinning in de 4 zonder en hun favoriete rol in de 8 ook het kleinste nummer, even het kleinste boordnummer voor deze dames te winnen. Het is natuurlijk ook wel het nummer waar de Amerikaanse dames soms wel het meest moeite mee hebben. De kwaliteit ligt natuurlijk overal in de 8. De 4 gaat vrij ook goed, maar de 2 zonder wordt nog niet heel vaak gewonnen. En ook hier lijkt het, als we de eerste beschietingen mogen geloven, daar niet naar uit te zien. Want we zien Canada met hele rustige lange klappen op boeg, met een hele grote sterke zit, zien we ze gewoon weghameren. Op naar de 500 hebben ze al een halve lengte te pakken op Amerika en de rest van het veld strijdt voorlopig om het brons. We're approaching the 500 meters when the crews might start to look around and see where they are in the field. Absolute focus through the first quarter on their own race plan, and that has meant that the Canadians, punching away at 37 strokes a minute, have drawn 2/3 of a length clear ahead of the Americans, who in turn have half a length on the Germans. Germany on the grandstand side in 6, one of the 4 outside crews that had to make their way to this A final via the repechage. But Janssens and Hare really looking to move on strongly now and are almost breaking clear by 1 length. Ja, de Canadese dames met op slag Nicole Hare, die ook al in Rio is geweest, gelijk hierheen is gevlogen om een wereldtitel aan haar palmares toe te voegen. En ze trekken hem langzamerhand naar een lengte toe. En dan zie je toch dat het college-universiteitssysteem wat er in Amerika en Canada is, dat toch zijn succes afwerkt hier in dat 123. Helemaal bij het vrouwenroeien zie je eigenlijk gewoon deze 2 Noord-Amerikaanse ploegen aan kop. En aan de overkant van het water beginnen de Noren zich te roeren voor een 3e plek. Rond de 57 hebben zij een tafje voorsprong genomen op Rusland en daar weer een tafje achter zijn er Italië en Duitsland die de strijd met elkaar aangaan om niet laatste te worden. Well, as I said before, the Canadians have punched up the rate to 37, at least 2 seconds, 2 strokes per minute faster than the other 5 boats. So they went early. Now, was it enough to gain themselves the needed advantage to be able to glance back at any challenge the other 5 may make? Canada by a length and a half ahead of the USA, who are now facing a challenge from the tail end pack. Ja, het is nog steeds Canada hoor, soeverein aan de leiding en Amerika wordt langzaam opgegeten door de hongerige wolven die er van achteraan komen. Het zijn niet 1, 2, 3, 4 ploegen, een hele roedel die er vol voor gaat om ook dat zilver te benaderen. Terwijl we hier nu net door de 1000 meter heen gaan, ziet het er steeds zwaarder voor de Amerikanen uit, terwijl Canada nog soeverein aan de lijn gaat. Well, I must say I suspected more would be made by the Americans when the Canadians went for that early charge, but Kendall Chase and Georgia Ratcliffe are facing serious danger now from Norway, Russia and Italy, who come right up on their stern and have 1/3 of a length overlap. Kendall Chase in the bow seat, a gold medalist in the 4 last year. Georgia Ratcliffe, a world champion in the pair, and together they doubled up in the gold medal 8, so considerable pedigree on that occasion, but
but this is the minute, the 6 minutes that counts, and the Americans are being overhauled. Stroke by stroke, the Russians are coming back. Ja, dit hadden we toch niet verwacht van tevoren, maar inderdaad het enige wat we eigenlijk op dit ogenblik kunnen zeggen is dat Canada vooraan ligt en Duitsland achteraan. Maar de 4 andere ploegen die kruipen naar elkaar toe, waar Amerika open water heeft gehad op de Russen, is het op dit ogenblik nog gewoon minder dan een pad. Ik denk maximaal een meter en de Russen schuiven en schuiven. En als Amerika denkt dat ze er zijn door aan die kant de aanval af te slaan, dan moeten ze zeker niet vergeten dat aan de andere kant de Italiaanse dames stoïcijns verhalen blijven maken. En ook zeker gezien de zware hitte, meestal goede Italiaanse eindsprint ook nog meedoen voor de medailles. En ja hoor, het is gebeurd. De Russen zijn langs de Amerikanen. Kunnen de Amerikaanse dames dit verlies verwerken of zal deze klap hun ook nog een brot gaan kosten? De Russen lijken er nu door en gaan richting, langzaam maar zeker toch zelfs richting Canada. Well, all credit to Janssens and Hare for hanging on this long at this punishingly high rate. Still at 36, they're over the 1500 meter mark in first position, but just look at Yevchenko and Kornienko, the Russians over on the far side. They have blitzed their way past the Americans into the silver medal slot. And what have the Italians got to say about that? Pappalardo and Serafini coming up hard on the grandstand side. And in the fight for bronze, it's the Italian Barbol in the lead. Surely Chase and Ratcliffe have got something left in the tank, but very little time to do it, just 350 metres remaining. Janssens and Hare stride away, 1.5 lengths clear. Still the Russian charge continues, and now, only now, do the Americans kick in and overhaul the Italians for bronze. Well, surely the gold medal is the Canadians for the asking as we move into the last 250, but the pace for bronze is putting the pressure on the Russians. The Russians are going to have to work really hard to retain silver inside the last 250. Canada leading the way home. Kornienko, the stroke in this Russian boat, she's looking over to her left. She can see that American boat starting to close in on them again, feeling that pressure from the fast-moving Italians on the grandstand side who are really picking up the pace. Down to 38, already sprinting for that finish, desperate for a medal here in the A final, the under-23 women's pairs. Ja, die Canadezen zijn er als hazen vandoor gegaan en liggen aan de leiding, maar ik zie de Italianen, die schuiven en die plaatsen de Russen en de Amerikanen onder grote druk voor het podium. Janssens and Hare coming into the closing stages now. They're good for gold, but this battle for bronze is only hotting up because that has closed down the lead with the Russians who were in comfortable silver position. We may see 3 Baubles. They are, 3 Baubles, all within half a metre of each other, coming up to the line. The Canadians are going to take gold, but who's going to take silver and bronze? The Italians might take silver here. They're coming up to cross the line. I think they take silver, and I think it's over on the far side, Russia for the bronze. Let's just wait for the official result on that one. Heartbreak for the Americans if they come in 4th here. Results trickling in. 5th place on the far side, Norway, and 6th, Germany. We've got an official time for Canada, 7:07:49. Italy takes silver. Bronze goes to Russia, ahead of the United States of America, who are 4th, Norway 5th, and Germany 6th. Victory ceremony for the 2016 World Rowing Under-23 Championships Lightweight Men's Pair. Ceremonie protocolair van het WK roeien 2016 onder 23 jaar voor het nummer de vrouwen 2 zonder. The medals will be presented by Les médailles seront remises par De medailles worden uitgereikt door Visa Treasurer Mike Williams. Accompanied by accompagné de geassisteerd door Commissioner of the Royal Dutch Rowing Federation for International Events and Relations, Jan Willem Landman. winners of the bronze medal. médaille de bronze. De bronzen medaille. Russia.
Russia represented by Elizaveta Kornienko and Kira Yurchenko. Winners of the silver medal. Médaille d'argent. De zilveren medaille. Italy. Italy represented by Ludovica Serafini, Carmela Pappalardo, winners of the gold medal and 2016 World Rowing Under-23 champions. Médaille d'or et championne du monde d'aviron, moins de 23 ans et 2016. Goud en wereldkampioen roeien onder 23 jaar 2016. Canada. Canada represented by Nicole Hare, Hilary Janssens, ladies and gentlemen, the national anthem of Canada. Mesdames et messieurs, l'hymne national du Canada. Dames en heren, graag uw aandacht voor het volkslied van Canada. Ladies and gents, let's hear it for all of our medalists. Vos applaudissements pour nos médaillés. Graag een warm applaus voor onze medaillewinnaressen.